Zo'n 2014 wordt er al werken aan het Zuid-Ier-project. Daar is een soort geld voor vrijmaken, maar wat houdt het project nou aan zien? Het Zuid-Ier-project is eigenlijk het herstel van een oude vaarroute die in de jaren 50 uit gebruik is. En in eerste instantie was het de bedoeling om aan te sluiten op Eersmesiel, dat de boten daar naar het markt gaan. En in de laatste fase, in fase 3, wordt nu ook de route van Eersmesiel naar Oostmaarhorn meenemen. En we zijn al een heel eind, maar het is dus de bedoeling dat de toeristen aan mijn motorboot van Udokkum naar het Lauwersmaar varen kunnen. Fase 3, dat is, we hebben eerst hier, we staan hier op Eersmesiel. Dit is het begin van de laatste stuk naar Oostmaarhorn. Dat is een belangrijk onderdeel. Verder is een groot onderdeel is het fietspad. Het fietspad dat start hier op Oostmaarhorn en het gaat naar Udokkum. Dat is recentelijk ook al in het Nijswest. Dat is een belangrijk onderdeel. Verder is het vermarkten van de route belangrijk. Zodra de route klaar is, ja, dan moet er ook gebruikt worden. Mensen moeten enthousiasmeerd worden om de route te gaan gebruiken. Dus dat is een belangrijk onderdeel. En verder zitten nog een aantal bruggen in Udokkum vallen daaronder. En ook nog wat vispassages in de Kolken, die zijn inmiddels ook al gerealiseerd. Dat is een belangrijk ecologisch onderdeel daarvan. Wat de vaarroute aangaat, dan hopen we in de loop van volgend jaar klaar te wezen. Er zit nog één brug in het tracé, dat is de Saatsewijk-brug. Die krijgen we waarschijnlijk volgend jaar net oprichten, want die had een maatje met het tracé van het fietspad. Dus dat is daarvan afhankelijk. Maar het grootste gedeelte hopen we volgend jaar klaar te hebben. En dan kunnen mogelijk met een beperking in de hechten kunnen dan in gebruik nemen. De samenhang tussen de fietsroute en de vaarroute is heel belangrijk. Er kom ik nog plakken waar je overstappen kan. Toeristische overstappen, tops nemen ze dat. Dus dat wordt ook de verbinding maken tussen de boot en het land. Heel veel mensen komen met de boot, die gaan de fiets mee. En dan die verbinding met het land, dat is altijd wel een hele interessante. En er komen ook nog op die plakken komen nog informatievoorzieningen mee, waar iets verteld wordt over de omgeving en over de cultuur en over de historie van het landschap, etc. Dus dat is wel een hele interessante combinatie waar verschillende recreatieve zaken bij komen.